In tijden van klimaatveranderingen staat biodiversiteit hoger op de agenda dan ooit. Ook in de landbouw, waar allerlei maatregelen genomen worden om meer samen te werken met de natuur. De WUR onderzoekt de diversiteit aan planten, dieren en ecosystemen in zulke natuurinclusieve landbouwsystemen. De meeste huidige vormen van biodiversiteitsmonitoring gebeuren nu handmatig. Bijvoorbeeld om vogelsoorten of vleermuizen te tellen, moeten experts meerdere weken het veld in. Insecten zijn hier in het veld zo verzameld, maar om bepaalde soorten te kunnen identificeren moeten ze soms worden opgestuurd, soms naar al gepensioneerde experts. En dat is omslachtig en het kost veel tijd. En met die overweging wordt dan soms besloten om maar niet te meten of heel selectief. En dat is jammer, want zo weten we niet of de maatregelen echt het effect hebben dat we er eigenlijk van verwacht hadden. Daarom zijn verschillende methoden ontwikkeld die efficiënter en sneller zijn. Maar geen enkele methode is perfect. Daarom testen we hoe ze elkaar kunnen aanvullen en welke combinaties per landbouwsysteem de beste keus zijn. Een voedselbos, zoals Ketelbroek, is een natuurpositieve vorm van landbouw, met veel ruimte voor biodiversiteit. Het bestaat uit tenminste 7 verschillende vegetatielagen, van het bladerdak van de bomen tot de schimmels in de bodem. En daartussen leeft een groot scala aan planten en dieren die allerlei verschillende functies vervullen. Het is complex en juist daarom is het heel geschikt voor ons om een nieuwe manier van monitoren te testen. Want als we deze manier van landbouw echt op grote schaal willen gaan toepassen, dan is het essentieel om goed te begrijpen hoe het precies werkt. Een van de belangrijkste technieken is DNA-metabarcoding. Net als primaten en mensen hebben ook insecten en planten DNA dat op elkaar lijkt. Maar er zijn ook verschillen tussen soorten. En de stukjes van het DNA waar die verschillen zitten, die kunnen we gebruiken als een soort barcode. Over de hele wereld houden onderzoekers databanken bij met deze barcodes. En zo kunnen we al snel herkennen welke soorten er bijvoorbeeld in een insectenmonster zitten. Het lezen van die barcodes kan met een apparaatje zo groot als een USB-stick in het lab, maar ook bijvoorbeeld hier in het veld. Maar dat wordt ingewikkelder als we het op grote schaal moeten doen. Eén monster kan miljoenen codes opleveren en soms zijn er wel meer dan 100 monsters. Bij het beheren en verwerken van al die gegevens, daar helpt het Wageningen Data Competence Center. Maar het liefst gebruiken we methoden die minder verstorend zijn dan het verzamelen van de diertjes zelf. DNA kan ook bijvoorbeeld uit de lucht gefilterd worden. Dat voorkomt dat de dieren gevangen moeten worden. Een andere methode die dat ook mogelijk maakt is automatische beeldherkenning. We werken bijvoorbeeld aan het ontwikkelen van een insectenval die het dier automatisch vrijlaat nadat het door de camera is herkend. Het lukt niet altijd om gebruik te maken van deze vriendelijke manier van monitoren. Bijvoorbeeld als we een soort tegenkomen waar we nog geen DNA-barcode van hebben of die de camera nog niet kan herkennen. Dan moeten er toch monsters gevangen worden die we dan graag zoveel mogelijk intact houden. Voor insecten hebben we een nieuwe methode ontwikkeld die het DNA als het ware uit het beestje slurpt. Een beetje alsof je er een bouillon van trekt. En op die manier kunnen we het insect later alsnog onder een microscoop leggen of bijvoorbeeld op de foto zetten. Alle data uit deze verschillende methoden komt samen in een dashboard. Daarop zie je niet alleen de biodiversiteit in het voedselbos, maar het verbindt ook de verschillende datasets met elkaar. En dan weet je bijvoorbeeld welke soorten er leven op een warme of juist op een vochtige plek. Op deze manier kunnen we verder gaan dan alleen maar een soortenlijstje verzamelen. En ook echt het ecosysteem beter leren begrijpen. En de nieuwe methode die we nu nog ontwikkelen voor biomonitoring, die kunnen we uiteindelijk aan dat systeem gaan toevoegen voor een nog nauwkeuriger eindresultaat.